moeten 3-2 winnen met 2 punten verschil. We hebben thuis 1 punt minder gemaakt, dus het verschil is minimaal. Dus eigenlijk gaan we gewoon voor de 3-0. Dat klinkt mooi, maar het lijkt eigenlijk een mission impossible. Absoluut niet. We hebben goede moed. Daarom zijn we hier ook extra vroeg naartoe gegaan om de sfeer een beetje te proeven. En niks is een mission impossible, dus we gaan ervoor. Het is een beladen wedstrijd. Ja, je moet sowieso winnen. Dus hoe vertaalt zich dat naar een aantal fouten dat je maakt? Ja, we zijn niet een team, zij zijn technisch iets beter. En wij hebben wat meer aanvalskracht. Ja, met meer aanvalskracht minder fouten maken. Het is niet een eenvoudige opdracht, maar we hebben het wel zelf in eigen hand. Het is er op ronde vandaag en we gaan ervan uit als wij zo spelen als onze derde en vierde set vorige week. Dat we desnoods gewoon met 3-0 kunnen winnen. En daar gaan we uiteraard voor. Maar dan moet er nog wel wat gebeuren. Leeuwst in wonderkes? Ja, ik geloof wel in wonderen. Ja, ik wil je niet eens als een wonder betitelen. Het is geen wonder als je minder fouten maakt. Dat is gewoon goed volleyballen. En wij kunnen gewoon goed volleyballen. De opslag is van Flamengo 56. In het blauw krijgt als de Leeuwarters. De Leeuwarters dus aan deze kant van het net. Zij moeten goed meidje een eerste staan in sets van 3-2 en ze gaan ook een punt minder hellen in de wedstrijd in Leeuward. Maar coach Jouke Benesjot dat zijn ploeg het dreig had in de eerste set. Zelf meisje ze een soort surffouten en het doet blijken dat Flamengo 56 een hele sterke verdediging had. Dit is wel een sterke opslag, maar die wil toch weer genadeloos aanmaken. En zo wint Flamengo 56 die eerste set met 24-20. Dat maakt oors in de tweede set. En dat wordt ik het werken. Maar op een night blijkt dat Gennep een heel sterk team had. Een hele taaie ploeg die het haast Jimbeliers jouwt. Al is het hier toch de voorsprong voor volleybalclub Leeuwarden via Akkelien Altena. Maar het is Flamengo 56 wat het heft weer in handen neemt. Ze zijn taai in de verdediging. Haast net te passeren. En hebben een gevaarlijk wapen. De tactische bal. En zo gaat de tweede set toch met roeme cijfers. 24-16 naar Limburg. En dan wordt het een heel dreig verhaal. Er moeten nou 3 sets op rij gewonnen worden. En ook nog eens een keer met roeme cijfers wilde nog promotie mogelijk wezen naar de B-League. En het gaat stroef bij de Leeuwarders. De bal verdwijnt weer over de achterlijnen en de voorsprong is daar in de tweede set van 9-3 maar liefst voor Flamengo 56. Maar daarna komen de Leeuwarders heel sterk waarom in de wedstrijd. Puntje voor puntje kroepen ze dichterbij. En hier is het 20-9. Nog altijd 1 puntje efter staan. De opslag is van Marianne Dijkstra. En daar is het goede blok bij het net. Gea van der Veen zorgt ervoor dat de ploegen weer in liekwicht staan. En dan gaat het om die laatste puntjes. Daar werd een heel mooi tactisch baltje van de kant van de Limburgers. En die pakken je nou het setpunt. 24-23. Het gaat om het laatste punt, alles is niks. En Leeuward die wrakselt nog. Houdt die bal in de ploeg. Maar maakt toch een kans bij aan. Die bal kan maar zachtjes uit het net. En dan is daar het einde. De netfout aan de kant van VCL. 3-0 verlies en dus geen promotie. Ja, voor de wedstrijd zei ik al, we hebben het in eigen hand. Als we de foutenlast wat naar beneden krijgen, dat kregen we niet. En dat hebben we ook in eigen hand. Niks ten nadele van Flamingos, die hebben hartstikke goed gespeeld, met name hartstikke goed verdedigd. Maar wij serveren in de eerste set 9 keer fout. Dat is dodelijk. Heel spietig. Ik denk dat zij van het begin van de wedstrijd gewoon beter weer en volle meer druk op u oefenen. En wij konden het net onder controle krijgen. Bij alles doen en meer zit er dat in. Het seizoen is gebeurd, je kan haast aan vakantie denken. Ja, we gaan het strand op. We gaan beachvolleyballen.